Nederlandse geschiedenis. Welkom bij Nederlandse geschiedenis in eenvoudige taal. Deze video helpt je ook bij de voorbereiding op het KNM-onderdeel van het inburgeringsexamen. Vandaag leer je waarom Nederland het fietsland van de wereld is en hoe dat is ontstaan. Sarah gaat naar het museum. Sarah Yilmaz woont in Tilburg. Ze komt uit Turkije. Ze woont nu 2 jaar in Nederland. Alles is anders dan in Turkije. Maar één ding vindt Sarah het meest bijzonder. Iedereen fietst hier. Op een zaterdag gaat Sarah naar het fietsenmuseum in Tilburg. Ze is nieuwsgierig. Bij de ingang staat een vrouw. Ze is gids in het museum. Welkom, zegt de gids. Bent u hier voor de rondleiding? Ja, graag, zegt Sarah. Ik kom uit Turkije. In Turkije fietst bijna niemand. Maar hier fietst iedereen. Waarom? De gids lacht. Goede vraag. Kom maar mee. De eerste fietsen. Ze lopen door het museum. De gids begint te vertellen. De eerste fietsen kwamen in de 19e eeuw. Rond 1870 waren er al fietsen in Nederland. Maar die vroege fietsen waren heel anders. Ze hadden geen trappers. Je moest met je voeten op de grond duwen. Sarah kijkt naar een oude foto. Ze ziet een grote fiets met een heel groot voorwiel en een klein achterwiel. Wat is dat? Vraagt Sarah. Dat heet een hooggebie, zegt de gids. Alleen rijke mannen konden daarop rijden. Het was gevaarlijk. Later, rond 1890, kwamen er veiligere fietsen. Met trappers en een ketting. Die fietsen leken meer op de fiets van nu. Ze waren ook goedkoper. Steeds meer mensen konden een fiets kopen. Nederland in 1973. De oliecrisis. Ze lopen verder. De gids stopt bij een grote foto. Het is een drukke straat. Overal auto's. Weinig fietsen. Dit is Nederland in 1970, zegt de gids. Er waren veel auto's. De straten waren vol. En elk jaar stierven er veel mensen in het verkeer. Soms meer dan 3000 mensen per jaar. Dat is veel, zegt Sarah. Ja, en in 1973 was er een grote oliecrisis. Arabische landen stopten met olie verkopen aan het Westen. Benzine was ineens heel duur. De Nederlandse overheid zei: geen auto's op zondag. Mensen moesten lopen of fietsen. Sarah kijkt naar een andere foto. Mensen fietsen op een lege snelweg. Ze lachen. Op de snelweg? Vraagt Sarah. Ja, zegt de gids. Nederlanders fietsten op de snelweg omdat er geen auto's waren. Veel mensen dachten: dit is eigenlijk heel fijn. Waarom doen we dit niet vaker? Stop de kindermoord. Na de oliecrisis veranderde er veel. Ouders en kinderen protesteerden. Ze wilden veilige straten. Ze wilden minder auto's. De actie heette Stop de kindermoord. Een sterke naam. Een belangrijke beweging. De overheid luisterde. Ze bouwden meer fietspaden. De straten werden veiliger. Steeds meer mensen kozen voor de fiets. Vandaag heeft Nederland meer dan 35.000 kilometer fietspad. Er zijn meer dan 23 miljoen fietsen en maar 17 miljoen inwoners. De meeste mensen hebben meer dan 1 fiets. Sarah koopt een fiets. Sarah en de gids staan nu bij de uitgang van het museum. Dus de Nederlanders kozen bewust voor de fiets,
vraagt Sarah. Ja, zegt de gids. Het was geen toeval. Het was een keuze. Veiligheid, milieu, gezondheid. En nu is fietsen gewoon Nederlands. Sarah denkt even na. Dan zegt ze, ik wil ook een fiets kopen. De gids lacht. Dan wordt u ook een echte Nederlander. Woorden om te leren. De fiets. Fietsen. Het fietspad. De gids. De rondleiding. De oliecrisis. De beweging. De overheid. Het vervoermiddel. Nieuwsgierig. Bewust. Gevaarlijk. Veilig. Het milieu. De inwoner. Nuttige zinnen. Bent u hier voor de rondleiding? Kom maar mee. Waarom doen we dit niet vaker? Het was geen toeval. Ik wil een fiets kopen. Dan wordt u ook een echte Nederlander. Begrijp je het verhaal? Beantwoord deze vragen. Wanneer kwamen de eerste fietsen in Nederland? De eerste fietsen kwamen rond 1870 in Nederland. Wat gebeurde er in Nederland in 1973? In 1973 was er een oliecrisis. Benzine was duur. De overheid verbood auto's op zondag. Hoe heet de protestbeweging voor veilige straten? De beweging heette Stop de kindermoord. Hoeveel kilometer fietspad heeft Nederland? Nederland heeft meer dan 35.000 kilometer fietspad. Waarom koos Nederland bewust voor de fiets? Vanwege veiligheid, het milieu en gezondheid. Dit onderwerp staat in het KNM-examen. Zorg dat je weet. De fiets is het belangrijkste vervoermiddel in Nederland. Nederland heeft meer fietsen dan mensen. 23 miljoen fietsen. 17 miljoen inwoners. Er zijn meer dan 35.000 kilometer fietspad in Nederland. Rond 1870 kwamen de eerste fietsen in Nederland. In 1973 was er een oliecrisis. Geen auto's op zondag. De protestbeweging Stop de kindermoord zorgde voor meer fietspaden. De fiets is een keuze, veiligheid, milieu en gezondheid. Fietsen is een belangrijk onderdeel van de Nederlandse cultuur. Fietsland, Nederland. Bedankt voor het luisteren en lezen. Fietsland Nederland is een belangrijk onderdeel van de Nederlandse cultuur en geschiedenis. Tot de volgende keer.